Daar is de vrijdagmiddagborrel. Ja, weer dansen met z'n allen, de tent gaat op en neer. De vrijdagmiddagborrel. Ja, het is weekend en dan gewoon voor weer. Beste luisteraars, een hele goede middag en welkom bij een nieuwe vrijdagmiddagborrel. Mama, amai, wat duur je nu? Ja, we zijn er weer, hè. We zijn er weer. Zo moet je de aflevering openen. De vrijdagmiddag, daar zijn we weer, hè. Met een Maastrichts kwartierken, hè. Joepjes drinken, bokken drinken. Bokken, ja, ik ben daar niet zo van, maar ik ben van de Royal Club. De Royal Club. Ja, we gaan het hebben over... Een spavela. Zeg je dat? Zuiderburen, ja. hè? Een spavela. We Zuiderbuurtjes. In een kriek royal. Kijk je dat? Lekker hoor. Geef een cava Een met goeie, grenadine of zo. Nooit van gehoord. En een ding of zo, een benzine of wat wordt het vroeger? Mazoet? Ja, dat is beer met cola. Ja, cola met Fanta. Oh, dat waren Ja, inderdaad. mazoet. Dus dat, mazoet, ja. Dus, ja, voor inderdaad over onze Belgische zuiderburen hebben. Hè. Ja. Dat zien trouwens de chicken, die is ook altijd goed geweest. En nog steeds geloof ik toch. Ja, maar minder, stukken minder. Dat is vroeger echt Hij is allemaal ouder geworden natuurlijk. Ja. Ja, niet goed dan, maar wel ouder. Misschien zijn ze slimmer geworden. Dat ze denken, nou, België, zeker ja, die misschien zo fijn zien. Wat vind je erger, de Pruis of de Belgen? Goh, wat vind ik erger? België of Duitsers? Vind ik lastig. Ja, maar ik denk dat veel meer Belgen over de vloer kregen dan Duitsers. Pruisen. Ja, allang, ja, we hebben ik wel moet een tijd eerlijk gehad zeggen natuurlijk. Dat ik meer sympathie kan opbrengen voor zo'n Zuiderburen, ja, dat denk ik wel. Die bedoel tussen 20 voor en Ja, 1940, 1944. We hebben zo redelijk veel Pruisen over de vloer gehad. Ja. Ja. Nee, flauwekul jongens. Ja. Nee, ik denk dat ik meer sympathie heb voor zo'n Zuiderburen. Wel alleen met voetballen, de Belgen echt totaal niet gun. En de Pruisen. Nou, misschien... Ja, Nee. ja, ik denk het wel, ja. Nee, maar... Ja. Ja, oké. Ja, toch vind ik dat wel. Ik heb... En dat komt misschien vooral door de laatste 10, 15 jaar, tot de Belgen zich superieur gevuld hebben in het voetballeventje. Met een gouden generatie, wat totaal niks bereikt heeft. Nee. En ze gingen overal naartoe alsof er al even gewonnen ging worden. En ze zien eigenlijk constant met de neus op de feiten geduid, dat het niet zo is. Die ganse generatie is ook goed ingevallen. Maar ik heb het dan, wat dat betreft, de Duitser, die hadden dat vroeger heel erg over zich heen, hè, van wie schaffen dat. En die hebben dat nu natuurlijk stukken minder. En ik denk dat ik meer sympathie nu voor de Duitsers kan opbrengen als voor het arrogante spelletje wat de Belg meent te moeten voetballen. Maar dan heb ik het pure voetbalgebied, hè? Ja. Ik denk wel dat de Belgen gaat gemütlicher zijn dan de Duitsers op sommige punten, ja. Als ik, wat ik zo al zelf dan met maak, hè, dagelijks, zeg maar, dat die allemaal gaat rusten, gaan niet... Behalve het verkeer. Ja, ik vind het best wel graag. dat ook gaat rusten. Maar je bij heeft dat uit gelachen, hè? Als ze bij een België voor de vloer komt en die vraagt van, wil ze, en als de België bij die op de zeu komt en wil ze koffie, dan zit de België van, ja, luister, hoeft niet per se voor mij te maken. En, ja, nou ja, hoeft niet. Dan, ja, misschien als ik dat maakt, dan doe ik mij gewoon maar en ik hoef daar niks in, want dat is wel zo. En als ze in Nederland bij een België op visite komen en de België vraagt, moest ze koffie, dan zeg ik, ze heb zo'n cappuccino. Ja, dat ik even een beetje, en dat zie de België, een beetje Ja, onderdanig, ga liever... Want die zeggen, gaat sneller ja schoot of... zoals ze net bedoelen. Ja, dat kennen we natuurlijk. Maar inderdaad, in het verkeer is het soms mij, jongen. Kijk, remmen op en vooral plekken, moet je niet mag stoppen. Ja, wie zo? Steengoeie lijkt de Steen en België natuurlijk. Maar ja, wie het mogelijk is... Maar wie kent dat? Ja, ongelooflijk, maar dat is al generaties lang. Wie weet dat mijn ouders dat vroeger ook even zeurde. Maar het is levensgevaarlijk. Levensgevaarlijk. En hoe ze rotondes nemen, en hoe ze stoppen voor fietsers voor Maar te eigenlijk laten. weet er van tevoren. Ik heb alles regelmatig dat ik denk, dan rijden in een Belg. Dus die gaat daar stoppen, want dat is zo'n lui die willen oversteken. Of dat is een fietser die totaal geen veuring heeft en dan stopt hij op de weg. En dan moest hij ook best wel, en die achter de gaag, want en zo gaat dat door. En de fietser denkt van, oh ja, moet ik nu al, want... En dat duurt dan gaat lang. En dan gaat hij ook weer zo een beetje stokken zo. En dan... Ja, dat is toch een totaal drama. Ja. Terwijl hou je gewoon aan de regels. Zo snel de regels te verzinnen. Nee, maar ik denk toch dat qua rijlessen in België het niet vergelijkbaar is met wie ze het hij krijgt geleerd. De meestal al rijden met een L op de scherm, op de route. Als ze 7 best. Ja, misschien 6. Ja, als die krijgen ze later dingen. Zo? Ja, de UL. Ja. Nee, maar die rijden dan daar op de weg en dan moet iemand neven hem zitten wat volgens mij minimaal 4 jaar het rijbewijs heet. En dan mag die gewoon rijden. Ja, maar zo werkt het toch niet? Nee. Maar ik kan ze ook niet ingrijpen. Er werd totaal niks van de theorie af. Want laten we eerlijk zien, we hebben alle 3 al jarenlang een rijbewijs. De Liersbos rijden met zijn rijbewijs. Ja. Door de ervaring, door het verkeer met te krijgen, dingen kunnen inschatten. En als die met 3 rijles en even en als het 4 jaar rijbewijs heet,
En die gaat altijd met... Ja, ik heb let's met Dylan. Die we ook hier eens even op een industrieterrein. Ik wou het just eigenlijk vragen, hij had me dat verteld. Ik wou eigenlijk tegen Michel zeggen, zou je iets met een kind? Terwijl tot deze rij... Nou, ja, oké, maar dat is me veel. Ja, hoe weet ik tegenwoordig maak ze vanaf 16,5 al beginnen met rijlessen. Dan weet je wie dat Fruntje zonder ren gaat natuurlijk. Ja, Fruntje had bij Pab ook al in de auto maken. Dan mocht je aan de Lamborghini. Op een industrieterrein, zeg maar. Ik zeg, ja, oké, weet je, gewoon met dich. Maar dan zit ze er neven en dan denkt ze toch, ja, ik kan niet ingrijpen. Dus ik zag in eerste instantie... die pedalen moeten doen. Ja, maar met je in de botsauto, hè? Ja, Dat is een automaat. Dus ik Lamborghini zag, had ze niet gepakt. weet je wat ik zei? Dus ik vertellen, ze weet ze wat doen. Dus ik dan gewoon een gij boete staan. Dan zeg ik ga echt niet alleen in de auto zitten. Dus dan ben ik maar gewoon neven hem blijven zitten. Maar dan denk ik zo al op tijd van, gaan we, dan kunnen we een vrachtwagen. Dit, dat, met in de streetterrein moet dan toch af en toe een vrachtwagen komen voor te laaien en lossen. Maar als ze dan niks in eigen handen hebben, dan is het allemaal... Ik weet dat van Melissa... nul ervaring hebben. Wie denkt, systeem op een filmpje voorbij komen. We zijn er dan nog een gevelvleug. Ja, heerlijk. Door een poort heb ik al allemaal... Nee, maar weet je, kijk, wie Melissa gief, gaas en remgeer deksel met als ik rij, zeg maar. Snap ze dat idee? Je kent ze wel. Hij zegt van, dat. En dus zit ze dan zelf... de koppeling. Neven. Koppeling wat blijven hangen. Maar inderdaad, bij een automaat. Eerst wat ik tegen Dylan zag, de linkerbeen mag ze niet gebruiken. Huh? Maar je moet toch ook gewoon remmen? Ja, dan moest alles met een rechter. En zijn derde been. En toen dacht ik op een gegeven moment van, oh my god. Kijk, daar had ik... maar ja, precies, dat is prima. Ja. Ah, fan. Ik heb me veilig toesgebracht. Oh ja, shit, is dat... Voor wie? Heeft dat dicht toesgebracht? Ja. En door. Oh, maar ik kan het verkeerd zeggen. Eens kijken, de stelling. België kunnen niet rijden omdat dit generatie op generatie slecht geleerd wordt door hun ouders. Nou ja, draai de klok even 3 minuten terug. Ja, ik wil net zeggen, heb je dat te intypen? Ja, België oprecht. Ik denk dat nee, dus bedoel ik dat niet afzeker. Maar ik denk oprecht als zich 100 Nederlanders liet rijden en 100 Belgen, tot ze gewoon dat echt heel, tot dat echt heel veel verschil qua fouten is. Ja, dat programma slechtste chauffeur, dan denk je echt, man. Dat ze Ruben Nicolai daar van de sokkenbaren gereden. Heb je dat? 210 meter even in de circuitstaat. Ja. Ja, maar dat is echt drama. Maar dat is zelfs in Nederland. Moesten ze de slechtste chauffeur van België. Ik denk dat ze daar het programma hebben, de beste chauffeur van België, tot dat moeilijker te vinden is dan de slechtste. Dat is wel eigenlijk een winnaar. In ieder geval afvallers. Ja. Oké, jongens. En een vraag. Doen we meteen achter? Ja, zeker. Ja, dat is 1 doorgestriep. Maar echt een slechte vraag. Kijk. Dus ik pak die andere gewoon. Wel de eerste vraag is doorgestriep. Zijn trajectcontroles terecht? Nee, jongens, dat is... Maar nu zal een Belgische zit al rijden, want dat kind de wegen niet aan. Ja, ik ga alleen maar zoeken. Ja, je moest dus een off-road wagen hebben. Ja, precies. Zijn trajectcontroles terecht. Wat heeft dat met Belgisch te maken? Ja, vraag je dan Willem van de Maastricht. Oh, Willem. Ja, goeie vraag voor de Belgen, ja. Ja, van op zijn Insta. Voor de lui die ons niet volgen, hadden we gevraagd van, heb ze een leuke stelling of vraag? En daar hadden we lui op gereageerd. En dit was de beste. Zijn ze geen Belgen of wel? Met ze niet, oké. Zijn Belgen echt dommer dan Nederlanders? Nee. Nou, heel eerlijk, ik kijk wel eens naar... We kunnen vooral door het tuiltje wat ze ook hebben. Hè. En ik denk dat ze kunnen vergelijken met Amsterdammers of boven de rivieren, wie die naar Oslo. Of we zien... qua IQ zien we natuurlijk niet dommer, maar we komen gaan dommer over. Als door het taal. Ja, bij lingo. Ja. Paard. P-A-A-R-D. Ja, dan... Ja, dat kan nog lingo zien. Ja, maar dat kan nog lingo zien. Dat is steeds stommer dan ik gaan dommer over. Nog, natuurlijk. Ja, Lucille. Hè? Of Lucine of... Ja. Heerlijk. Lekker jongens. Maar Cecile. Flammucile heet dat. Cecile. Maar kijk even dat België echt dom. Maar dat heb ze op tegenwoordig op. Nee, maar ze TikTok en zo die was dat slimste man? Nee, weet dat slimste man of zo? Die gast met die goede snor. Die vind ik zo geniaal. Hè? En dan hebben ze die presentator. Ja, ik ken die naam allemaal niet van die lui. Ja. Is dat niet Philippe Geubels? Nee. Maar die zit er wel dik bij. Maar nu hebben ze die met die goede snor. En die presentator. Jerome. Ja, klopt. Ja, dat is wel echt mijn humor, zeg maar. Ja, dat is echt Jerome. Ja. Maar dat is wel echt mijn humor. Dat vind ik wel echt... Dan begon ze ook zo'n vrouw bij. En dan begon ze zo'n grap vertellen. En dan gaat die vrouw helemaal kapot. Ja, dat is een leuk programma, ja. Ja, ik vind dat wel echt top. Maar goed, inderdaad. Ik vind ze niet per se dommer dan... Nee, maar dat klinkt ook gewoon alleen maar inderdaad door het tuiltje. En
Ik heb de Belgische wat dat betreft veel geheer hier. Wist je dat ik gewoon 7 jaar op Charles in België heb gezeten? Ja, dat weet Dat ik. wist ik wel, ja. En Larnaken, toch? Ja. Ja, de Larnaken. komt de beste, dus is het wel. Precies. Ik ben nog niet slechter ik op... ben wel, dat is waar wat ik vroeger had, die al hoort. Hè. Mhm. En nu nog steeds, dat inderdaad in België of zo, als veel strenger. Ik weet niet natuurlijk of dat nu Is nog dat steeds... nog? Nee, of dat nu nog Jawel. steeds is. Ja. Die houden altijd wel van meer structuur en Ja, regels. want, Maar we hadden dingen niet vroeger vroeger ook hadden gewoon Ja. allemaal dezelfde kleien en zo. We hadden nog een Nee. die 10 nog. Nee. Wat wel waar, ik heb mijn eigen sjaal maar gekiezen en ik liep daar rond en ik dacht, ik wil helemaal een touw. Zo. Ja, dat was prima, want daar ging ook vrienden naar touw en dan is dat sowieso wel anders. Maar dan moest ze echt rijtje per twee en wie uit of voor waren, hè. Dus we kwamen er op zijn, wie uit best 12, 13, 14, 13. 14, 13, 14 Ja. denk ik. Ja. Ja. Ja, nee, dat is Maar 13 is in de tweede al. Dus. Nou ja, 12, 12, 13. En de opleiding is meteen een vervolgopleiding uit. Dus ze zit al 6 of 7 jaar. Ja, en de gast daar weg als ze 20 best, of wat is dat? Ja. Ja, ik heb mijn sjaal niet afgemaakt. Nee, maar dan... ja, dat is 19 naar 20. En dan nog steeds rij je per twee naar de klas, leraar achtervolgen bij de... En die achtervolgen je wel Dexter, natuurlijk gewoon. ja. Ja, dat is- Hij bij VMBOS. Ja. Ja. Nee, ja, dus... Ik denk, ja, ik maar ben daar- er niet zo'n voorstander van, want er moest natuurlijk ook op een gegeven die moment... kids er niet tegen. Nee, ik Tegen ken dat- tegengaas. Oh, dat kan ik zeker weten tegen. Maar Zeg ik denk maar. alleen tot het... Zat dan meteen in de verdediging, hè? tot het groot is, tot ze ook een beetje hetzelfde moest kunnen zien. Hij stieg 18 jaar bij Ja. zijn middelbare school. Moest hij er met z'n tweeën in een reekje naar binnen te lopen. Zeg, kom op. Ja, maar, Ja, maar toch... moest een beetje dat tegenkennen. structuur Er is en- nog een leger. Nee, sorry. Nee. Ja, ik vind Oh, dat als je ben op je Charles zit, dan zou een beetje hetzelfde Tegengaas, zien. kijk, dat of dat ze er even ook, hè. Dat Maar was nee, zeker dat per de se jeugd, tegengaas. Ja. stel je voor, Dat is een en Duits en dat nu is zien toch we geen- echt niet zo uit, hè. Maar tot de jeugd, laten we zeggen, tot 10 kinderen in onze periode op Charles hadden gezeten. Worden daar gaan aan als ze nu. We zien nu nog los aan. Veel waren al Ja, los maar op niet Charles. verkeerd bedoeld, hè. Maar ik ben wel eens langs Charles gereden. Dat is echt gewoon beveiliging voor de poort. Ja. Ja? Nou, dan wil ik gewoon niet voor rijkjes in het weekend. Ja, vertellen. precies. In plaats Ja, maar van dat is dat ook de een beetje- kinderen zich moeten legitimeren of ze wel op die sjaal zitten. Wie weet het gedaan al. Ik kon er op zich wel heel goed met hem gewoon. En ik heb ook goed uitgehaald, hè. Maar het is allemaal maar Die- wie en... Ja, het is bijna niet voorstellen. Nee, maar dan, ik Sjaal heb er niet ook... afgemaakt, zag Ja. je zo. Ja, wie en hoe. Ja, nou. Hij ging alleen in een rijkje van 20 boete. Ja, zo gaat. Ja, maar dat was leuk. En dan zei de leraar van, laat maar met. En de leraar was heel erg de leraar, hè. Ja, dat is echt zo Follow typisch. de leraar worden toen nog. Follow geweest, the hè. leraar, ja. En die liep dan door, maar ik keek dus niet meer achter. Dus die zat de volste vertrouwen. Ik heb die klas onder controle. Ja, dan bleef we bijvoorbeeld na 2 meter bleef er staan. Dan zag ze de leerkracht over dat schaalplan zo helemaal weg. Van zo heren zo. Gaan ze alleen? flaneren, hup naar rechts. En dan ja, lachen. Ja, dat is zo flauw. Maar ja, die bezegde voor dat een beetje. Ja, Ja. dat konden ze wel accepteren. Heb ze wel Dus gefilmd? Nee. Ah, dat is ik heb wel een periode gehad. Dat kwam met die verborgen camera. Kees van der Spek en Peter R. de Vries. Wat aan Natalie Holloway. En dan vond ik dat dan ook chic om dingen dan op te nemen in de klas. Van Esther gaat gezag zo horen. Had ik dat opgenomen. Zo deed ik in mijn pen en webje. Deed ik een leukste knip en zo. En deed hem met een telefoon in. En dan was precies dat zo de spycam. Zo ging ik de leraar filmen. Nu is het interessant gefilmd. Nee. Nee, ik heb nog Ja, beeld. hij is het. Dat waren nastedingstijd. Nou, tegenwoordig gaat er ook niet meer, want dan moeten ze telefoons allemaal in hangmappen als ze binnenkomen. Is dat Ieder al, een ja? eigen nummer. Ja, gelukkig. Ik denk ook dat dat beter is, ja. Veel moesten er vroeger in de kluisjes liggen. Ik ga het voor jullie. Ja. Kluisje. Nee. Telefoon. Nee, maar dat Ja, is ja. niet op de Belgische heel geer en we zitten in de grensstreek en de kind steekt zonder elkaar toch. Nee. Nee. Nee, dat vind ik wel niet. Ze zien wat van klandizie hebben de grenskump, Ja. naar de Brusselse poort, naar de mediamaat. Zeker, dat moet ik gewoon zo, ja. Ja. Dus de conclusie is... En ik denk ook de samenwerking hebben ze het bij MV. Ja, Met dus dat is MV Club Larnaken en, zit er wel. ja, precies. En van spelers uit België. Ja. Ja. Dus de conclusie is gewoon, we zijn heel erg blij met de Belgen. Jazeker, Zeker. 100%. Zeker en vast. Ah, Ik wel? had eigenlijk het gehoopt op het spicy anekdotes. En ik had de best, uitspraken. Toch op TikTok even wat reuring daar komt. Maar dat is helemaal heel lief. Ja. Maar we zien gewoon eerlijk. Ja, de Voor mij Belgen is zijn het gewoon gewoon een godvoorlijk. Ja, Godvoorlijk. Goed Ja. vrolijk, ja, zeker. oké. Ja, ik kan er niks verkeerd over zeggen. Doe voor niet. Doen we niet. Zou je niet durven? Want ook dat moet goed scoren. Ja. Op Ja, TikTok. precies. Toch? One love. Iedereen is bij ons welkom. Zelfs de Duitsers. Nee, die Als dan we het niet. gras Nou, die- maar die twee dan puntjes wel. hoog is. Hè. Goed, tot de volgende keer. Dan zitten we Tot er nog weer steeds op. geteken. Ciao hè.